De volleybalvrouwen van Snits spelen justerjoen in eigen haltje in Alterno uit Apeldoorn. VC Snits stiet tweede in de kampioenspool, Alterno vijfde. De jongens 1 en 2 spelen maar kwarten om het kampioenschap van Nederland. Een verslag van Frederik Wijma. De vrouwen van Snits zetten uitzoekend uiteen. De eerste en de tweede set werden met rommessie verzwongen. In de vierde set komt Alterno likwijls heel sterk waarom. En bij Snits binnen ze zo nou en dan vooral verbjusteren door vreemde beslissingen van de skiersrechter. En die pakken meestentijds verkeerd uit voor de thuisploeg. Het komt aan op een vijfde set. Op de stand 5 jouwer leek het Snits een gotje te slaan. Maar weer zocht de skiersrechter het oors. Nee, het was vandaag echt dramatisch, moet ik zeggen. Niet alleen vandaag, de vorige keer dat zij ons floot, het was ook heel slecht bij Sliedrecht. Ja, ik weet niet wat het is. Ik kan het niet verklaren, maar we hebben denk ik echt wel 5, 6 punten. En dan ook niet op onbelangrijke momenten tegengekregen. Ja, dat mag niet gebeuren, vind ik, als je op zo'n niveau speelt. Maar de ploeg van Petra Groenland toont veerkracht. En via Roos van Wijnen wordt het 10-9. Venna Seinstra brengt het verschil dochs op 2. Over 9. Maar Alterno maakt het 5 punten op regen en komt op matchpoint. Over 14. En waar stiert Snits op? Zij scoren 4 punten op Riegen en nu is het matchpoint voor Snits. (15-14). Het beslissende punt. De smash via de vingertoppen? Nee, zei de skiers. En in Steen van de Weenst nou dus 15 gelijk. Alterno pakt vervolgens het 5e matchpoint en wint met 18-16. De strijd om het tweede plak leidt weer helemaal iepen. Het is een hele spannende competitie en ook Alterno kan gewoon nu nog tweede worden. Morgen is de tub tegen Eurospet. Als de tub 3 punten pakt, dan staan we gewoon weer glashard derde. Dus we zullen zien.